Hallo allemaal, mijn naam is Pascal en ik ben een van jullie beweegcoaches. En vandaag gaan wij met elkaar touwspringen. Ik heb voor jullie 4 challenges in petto. Ik ga 4 verschillende vormen voor jullie laten zien die jullie thuis kunnen oefenen. Ik ga ze nu voor jullie voordoen. Voor deze challenges heb je alleen een touwtje nodig. Zorg dat je goed klaar gaat staan. Ga net voor het touw staan. De eerste challenge is 15 keer touwspringen op de normale manier. Let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 5 keer normaal touwspringen. Heel veel succes! De tweede challenge is touwspringen, maar dan achterstevoren. Ook 15 keer. Let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 15 keer touwspringen. Succes. De derde vorm is op 1 been touwspringen. Kies een been uit, links of rechts, maakt niet uit. En dan ga je ook 15 keer op touwspringen. Let's go! 1, 2, 15. Dan komen we bij de vierde challenge en dan gaan we proberen om tijdens het touwspringen 1 keer ons touw te kunnen kruisen. Komt ie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kruis en door. 4, 5. Heel veel succes met de 4 challenges voor het touwspringen. Post jouw video en ik ben heel benieuwd of jij het ook kan.